zijn hier aan het schieten voor de Linda Meijden. Samen met Jutta en met mij. Ik kende Jutta van de rol in Wie was Suiker. En voor de rest had ik eigenlijk niet zo heel veel van haar gezien. Niet zo'n tv-kijker. Nou, ik ken hem niet persoonlijk. Ik had wel gehoord van Kris Kross. En volgens mij ben ik zelfs op een feestje geweest waar zij draaide. Dus en dat was nice. Het is feest vandaag. Allemaal leuke outfits, schoenen, tasjes, accessoires. En het is, de foto's worden echt wel heel nice. Een trend dat steeds meer meisjes hun achterwerk posten op Instagram. Ik weet niet wat ik er echt van vind. Het is wel heel leuk om naar te kijken voor iedereen, denk ik. Het komt natuurlijk omdat bijna onze hele generatie richt is op uiterlijk. En uiterlijk vertoon en vooral social media en Instagram en dat soort dingen. Ik heb zelf nog nooit echt mijn billen gepost op Instagram. Ja, nee, ik hou wel van een beetje ronde billen. En gewoon om in te knijpen als je loopt. Luister, Beyoncé's album is uit. Haar billen vind ik fantastisch. Ik loop met mijn vriendin en dan, als ze dan net haar been achter ons staat, zo'n rimpel onder haar been. Nou, als ze dan net zo daar even in knijpt, als ze die stap zet, is een geluksmomentje. Kijk, ik ben niet echt van de billen die totaal buiten proportie zijn, weet je wel, dat vind ik dan weer niks. Bijvoorbeeld Nicki Minaj of zo, dan denk ik van ja, het ziet er toch best wel monsterlijk uit. Rihanna, oh, hoe kon ik die vergeten? Oh my god. Bad girl Riri, ja. Ik heb wel billen, maar ik train ze niet hoor. Het is niet dat ik graag wel squat hoor. Hij heeft echt, volgens mij, ik heb zoiets van heel stiekem met een side-eye. Als ik van, ziet het wel, ja, dat cool. Ik was er heilig van overtuigd dat monogamie niet bestond. En ik denk dat het erdoor kwam omdat ik gewoon eigenlijk nog nooit echt verliefd was geweest. En nu heb ik iemand gevonden die zo aanvult in alles wat ik doe. En een soort van zo'n toevoeging is in mijn leven. Dat ik monogamie heb ontdekt. Ik moet gaan. Ik zie je zo. Ik zie je vanavond, harder terug. Veel plezier. Nee.